Landstede Basketbal heeft zaterdagavond in het eigen Landstede Sportcentrum het duel tegen koploper Donar verloren. Zonder JT Tiller, Keegan Highland en Leno Winterveen toonde Landstede Basketbal veerkracht, maar uiteindelijk kwamen de Zwollenaren tekort. Na afloop van de matte topwedstrijd vierden de Groningers feest. Het werd 61-68. Net als vorige week tegen Apollo komen de Hammers slecht uit de startblokken. Binnen 3 minuten staat er 0 tegen 8 op het scorebord door onder meer 3-punters van Chase Fieler en Drago Pasalic. Na de eerste score van JT Joho volgt een rommelige fase met veel missers en langdurige aanvallen met noodschoten of balverlies. Ineens is daar Olaf Schaftenaar die demonstreert hoe je van afstand schiet. Met 2 3-punters zet hij de Zwollenaar op 12-10. In het tweede kwart zetten de Zwollenaren nog meer druk. Joho heeft een fraai blokshot op Steven Mladenovic. En Schaftenaar schiet van ver nog maar een bal door de ring. Het is 17-10 met een 13-0 run, maar Donar maakt zich niet druk. Sean Cunningham schiet achterloos een bommetje. Chase Fieler geeft fraaie assist en Arvin Slachter verzilvert 4 vrije worpen. Mike Schilder is de enige aan Zwolse zijde die middels 2 afstandsschoten en vrije worpen weet te scoren. Het dunkanon van deze DBL-competitie, Andrew Smith, hamert 2 keer lekker door, zodat de Groningers met een 27-31 tussenstand kunnen gaan rusten. Het derde kwart blijkt uiteindelijk het beslissende kwart van de wedstrijd te zijn. Lance Jeter laat zich nadrukkelijk gelden. Na afwisselende scorers van Clayton Vetti en Sean Cunningham staat daar de gespierde Gronings-Amerikaan. Hij begint met een mislukte alley-oop op Chase Fieler, maar revancheert zich daarna ruimschoots. 3 3-punters en een gewaagde alley-oop tegen Clayton Vetti maken het verschil. Als Fieler daarna er nog een 3-punter overheen schiet, is het gat met 38-53 geslagen. Onder de Groningenborden heerst in het vierde kwart Nick Oudendag, die na een scoorloze eerste helft nu fraaie punten op zijn konto schrijft. Landstede Basketbal knabbelt nog wat punten af van de achterstand, mede door een fraaie slide layup van JT Joho. Maar kan Donar geen moment meer bedreigen? Weliswaar winnen de Zwollenaren naast het openingskwart ook het slotkwart. De punten gaan mee naar Groningen.